Pier en Marieke's zoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Hoe de zeehoen op een wraad komen is. Pier en Marieke hebben op vakantie geweest naar het Ameloon. Als ze weer thuis binnen, gaan ze voort naar Marieke haar paken om te vertellen wat ze al in mooi maken ha. Pakken? We gaan zeehondje voelen. Bij de Zeediek. Een jong. Hij wie ons speelt. En nu gaan wij de politie waarschuwen. En later is er naar de zeehoenenkres bracht. Braaf. Nou. Een mirakel met hem. Die had zijn leven dus aan hem te tankje. Misschien kan je hem nog wel eens opzoeken in de zeehoenenkres. Ja, dat zou leuk wezen. Neem we Bijke echt mee. Want die zeggen ons eerste. Ja, dat ze Bijke wel mooi vinden. Ze binnenblijst, ik word familie van elkaar. Familie? Hoe bedoelt paken? Nou, gewoon dat ik het zes. Ze binnen nog familie. Of weet je net hoe dat lang gong is? Nee, Bijke, vertel. Nou, dat is een heel oud verhaal. Dat hing het niet. Nee, maar dit is zo oud. Het komt nog uit de tijd van Noach. Weet je wel wat Noach weer? Die van die ark. Ja, dat weten wij wel. Die man die bouwde een boot omdat alles onder water kan te staan. En elke niet in verdrinken zou. Oh ja. Ja, en toen namen van alle bisten een mandje en een wiefke mee op boord. Dan kon die letter weer jongen krijgen en zo. Oors zien we nou geen bisten meer aan. Precies, die Noach. Nou, doet hij de ark kleren hier en alle bisten aan boord, doet dochter, nou hoop je net dat ik in je vergeten ben. Om daar wist van te wijzen, telde er alle bisten nog een keer na. Hij neemde ze alle keer bij de namen, van de lietse krobben aan de grauwe olifant. En toen ontdekert hij zijn grote schrik dat er de hoen vergeten hier. Hij hield net een hoen aan boord. Dat kon net vanzelfs. Daar moest er nog om uit. Stom. Hoe kist de hoen nou vergeten? Ja, stom van Noach, maar hij wie nog correct op tijd. Hij vliegt naar het eerste het beste dorp om nog een mansjehoen en een wiefkehoen te zieken. Een dus erbij of een wetterhoen? Dat dierde net daar. Als het maar een hoen weer. Al gauw zei er een mansjehoen rennen. En hij roept: Kom hier mastjere. Aans zal de hele vraat onder wetten stroepen en alles en elke niet en zilver drinken. Behalve dit op mijn arken binnen. En hoe zie ik nog een mansjoen en een wiefke. Daar hak nog plak voor. Dat als sto een wiefke hast en Jim wolle mij. Nou, dat wordt die hoen wel, denk. Ja, wist wel. Dat die hoen vliegt gauw niet hoes. En het wordt maar correct of der kamer al weer om, mij zijn teefke. Maar stiefje en memmehoen onroen ek nog draaien lietse hoentjes. Oh. Het wiefke zei je Noach. Ik had jet wat jouw Jimmy man zijn, hè? En wij willen wel mooi, maar hoe komt het met mijn jongen? Noach skotholle. Het spiet mij, maar ik ken net mij. De afspraak is van alle besten een peerke. Daar ken ik geen uitzondering op bijtje. Dat gaat net. Dan komen ze alle jaren maar jong en familie aanzetten. Doe, zei het wiefke. Maar in dat geval ging ik net mooi. De mansjehoen zeg haar wanhopig aan. Vanke, Zei er. begreep dan net dat wij je dan alle jaren versoepen? Die jongen lieken goed als wij. Wij kennen ze net redden. Het is net oors. Kan wel wezen, Zei het wiefke. maar ik bleef liever bij mijn jongen. Ik zou nooit geen willen meer haar als ik ze nou in de steek liet. Nood ze haar met het meeste nodig ha. Goed zo. Ja, misschien wel. Het mansje kon heeg of leeg springen, het joeg al geneerd. Het wiefke bleef bij haar besluit. Nee, ik bleef bij mijn jongen. Zei ze nog eens.
Maar do moest voor mij gaan. Ziekest maar een oorwiefke. Maar ik blijf hier. Dat leert het mansje hem geen 2 keer, zei ze. Hij heeft verderop al een oorwiefker in jongen. Ik nog een krees ding. En die wil voor mij doet er haar vregen. Ja, logisch. Sa roen het mansje even letter met zijn nieuwe wiefke achter Noah gewoon. De loopplanken oer en de arken in. Kleer. Oh, en dat arme wiefke dan? Mijn jongen. Nou, wacht je maar. Noach hier nou van alle dieren een perke om boord. Hij deed de grote dwarren van de arken dicht en wachtte op wat komen zou. Hij hoefde net zo lang te wachten. Al gauw begon het allerheiselijkste regnen en barst aan alle kanten het wetter uit de ieren los. Het zou net lang meer worden of de boord begon te druwen. Wie die Noach alleenig of hier er zelfs ek een wiefke mee? Ja, hij is zijn vrouw vanzelfs ook aan boord. En zijn Benek. Dat wie natuurlijk. Hij wil. En die arme memme hoe mijn jongen net. Ja, akelig hè. Nou, toen het begon te regnen, raap die memme hoe haar 3 jongen bij haar. Ze zei, kom maar bij mem. Wees maar net bang, mem bloed bij je. Kom maar Jim jongen lezen. Oh, zielig. Ja, ze weer samen met haar jongen. En doet God in de hemel dat zeg, die grote leefde van die hoenemem, kreeg er een grutje. Hij streek even met de haan hoe de reg van het wiefke en hoe de reg van de jongen. En op slag verloren de voorpoort niet vin en de achterpoort niet een stut. En doet het wetter door haar hinnen broesde, kon ze zwemmen als visken. En sa, binnen de zeehoen ontstaan. Goh. Oh, gelukkig. Oh, wat een mooi verhaal, Paken. Ja, jongens. En daarom ben ik zo blij dat Jim dat lietse dierke redden ha. Zeehoen ben een bijzondere besten. Ja. Ja.